Yes, dames en heren, ik kan bijna niet wachten om met een nieuwe show bij jou in het theater te komen. Ik heb een nieuwe show. De titel is Judeska in een TBS-kliniek. Het is eindelijk zover. Na vele aanvaringen met de wet, problemen met mensen op straat en eigenlijk overal, heeft de rechter besloten: Judeska moet naar een TBS-kliniek. En wat moet ze doen? Ze moet een beter mens gaan worden. Door wat? Door creatieve therapieën, agressietrainingen, groepsgesprekken. Ze gaan een beter mens van Judeska maken. Alleen, iedereen die Judeska kent, jij ook, weet één ding: Judeska houdt er niet van om verteld te worden wat ze moet doen. Dus er gaan sowieso grappige situaties ontstaan. Het wordt een te gekke show met allemaal acteurs. En de vraag is: gaat het door Judeska redden? Want ze wil lukken, want ze wil sowieso ontsnappen. Maar gaat het lukken om te ontsnappen? Gaat het personeel lukken om Judeska een beter mens te maken? Of hebben zij straks aan het einde van deze show therapie nodig? Nou, ik denk al dat ik weet wat het antwoord is. Ben je ook benieuwd? Kom kijken, kom lachen. Dit wordt echt de comedy show van het jaar. Judeska in een TBS-kliniek met een waanzinnig decor, zang, dans, vooral grappen. Het wordt een toffe show. Ik ben blij, ik heb er zin in. Ik zie jou snel bij jou in het theater. Let's go.